lenen, want het is geen liquiditeitssteun. Dat is gewoon een lening die we krijgen tegen 0%. Dat geld gebruiken we bijvoorbeeld om loonsubsidie te geven, om salaris voor ambtenaren te betalen. Dus dat geld gebruiken voor de lopende uitgaven van de overheid. Met Nederland wordt het vastgesteld. In de praktijk, het wordt gedicteerd door Nederland. En dan moet je maar ja of nee zeggen. Je hebt weinig ruimte om te onderhandelen met Nederland. Ja, die heb ik zo niet. Er zijn een aantal voorwaarden. Die zullen ook met de landen gedeeld worden. We zullen binnenkort weer een Rijksministerraad hebben. Daar staat het op de agenda. Ik heb ze nu niet allemaal paraat, maar dat is elk. No commentaar. Nou, dat is niet het geval. We hebben wel een voorstel gedaan, maar iedereen kon daarop reageren. Ja. Okay. Ik heb het zo gedaan. Er is een gezamenlijk persbericht uitgegaan. Gemeenschappelijk akkoord bereikt. Wat zijn de voorwaarden voor de zevende tranche? No está que minister aqui, uno, me quer se pergunta, mesmo que lá se, of mesmo que lá manda visa e tradona aan die ontvanger, me quer puntrele que me che mes na Holanda, como ni, me nos a mes que o minister de finanças está assim na Holanda, te pela bij best een blunder grande assim, na televisão ng holandês. Há uma instrução na Hefman que o processo me tem que visar com o ministro de Finanças. Também na Holanda tem quadro de conversar com os stakeholders a respeito do país Kosovo e de dois, está em âmbito de um conselho para uma a tratar por de início já se promete que nós a regulamentar como ministro o trajeto de